Kom zie je. Op een of andere manier staat nu de magnetron schuin. Jesse Silver komt naar beneden en ik ben heel benieuwd wat zijn reactie gaat zijn. Oh, dit is niet dit. Oh. Wat ik ook binnen heb gekregen is de brush van Everyday. Wij gaan bananenplastic maken! Ja, wij gaan bananen! Maar dat hoeft niet heel Nederland te weten. Op een bord doet met wat lekker ijs en poedersuiker en verse ananas. Maar dat gaan we niet maken. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hi lieve tatties, welkom bij weer een nieuwe video. Terwijl Jessie een hele mooie tekening op de koelkast aan het maken is voor ons, ga ik beginnen om de planken te schilderen. Maar ik nog niet. Jij gaat het anders moois maken, hè? Ik ga de planken schilderen die in onze voorraadkast gaan komen. Oh nee. Hier komen dus planken. Dunne planken. En daar in de hoek, maar dat zie je nu niet, want het is veel te donker. Komen dus deze grote planken, want daar moet de magnetron op komen en andere grote apparatuur. Nee. Jessie, wil je niet zo lelijk doen alsjeblieft? Mama. Ik heb, kijk eens, ik heb daar de kleurtjes voor je klaargelegd. We kunnen dus ook via de koelkast aan de buitenkant heel energiezuinig in de koelkast kijken. Te zien wat er allemaal in staat. En Jessie Silver gaat even een hele mooie tekening maken. Kijk nou Jess, heb je dit gezien? Hij heeft oogjes. Ja. Nou ja. Ik ben benieuwd wat je ervan gaat maken. We hebben dezelfde kleur laten maken als op de muur, zodat de planken eigenlijk dezelfde kleur gaan krijgen. Alleen dan wel in lakvorm. Papa gaat even de boodschappen doen en koken, schat. Hi. Zie je van de planken? Ja, ziet er nice uit. Mooie kleur, hè? Ja, is perfect. Dat is inderdaad precies de kleur van de muur. Ja. Echt, ja, daar kan geen stijgerplank tegenop. Nee, toch? Nee. Ja, heel mooi. Mee. Super nice. Zouden we straks eerst de plankjes op kunnen hangen? Dat zou mooi zijn. Kom, zie je. Kom jij zien? Huh. Oh. Onwijs. Ja, oh, dat is wel 100 keer beter hoor. Dat is echt 100 keer beter, hè? Het is nog steeds niet perfect, maar ik dacht ja, maar dit is gewoon, weet je wel, qua kleur ja. Gewoon goed. Kijk, hij moet natuurlijk nog steeds gefixt worden, maar dit is gewoon zoveel keer beter. Nou ja, het heeft nu wat minder haast, zeg maar. Ja. Ja. Goed voor jou. Ja. Zo, terwijl ik de vlog voor jullie aan het maken was, is Sergio bezig gegaan met het ophangen van de planken. En de eerste hangt. Ik ben zo blij dat gewoon de afmetingen kloppen. Ja, echt. Hij hangt nagenoeg recht. Ja, deze. Ik ben ook gewoon blij dat we die kleur hebben die genomen. Kleur is staat super tof. Ja. En dat we toch voor 15 centimeter zijn gegaan en niet net. Kijk, nu kunnen we er gewoon relaxed in staan, zo via de zijkant. Want ja, ja daar achter jou. Tadaa. Kijk, daar hebben we meer ruimte. En hierboven, wat gaat daar komen, Poppie? De magnetron. Ja, eindelijk een fatsoenlijke plek. Ja. Even stroom nog neerleggen straks. Ja, dan gaan we even kijken of we dat een beetje mooi weg kunnen werken. Waar zijn die kabelgootjes gebleven eigenlijk? Die denk ik dat ik die daar op de hoek heb gedaan. Ik ben natuurlijk nog steeds bezig met de ombouw. Laatste loodjes en ik ben dus bezig met de planken. En dat doe ik met een laserwaterpas. En die heb ik inmiddels aan dit kastje bevestigd. En dan kan ik dus... Nou, kun je even zien hoe dat allemaal werkt.
Tussen elke plank zit 33 centimeter. En dan kan ik dus heel handig die laser neerzetten. En even bijstellen, want het staat nu op 32,5. Nou, dan kan ik dus, als die goed zit, deze tegen de muur. Zo. In de gaatjes aftekenen, boren. Allemaal super handig. Nu heb ik dus aan de kant van de muur gekozen om het te fixeren. Ben ik wit, jongens. Het is tijd voor de zomer. Om die te fixeren met een houten steuntje die we nog hadden van de kamer van Jesse van vroeger. Die heb ik dus ook mooi Ashes of Roses paars roze gemaakt. Nee, het is geen paars, het is oud roze. Kit erop en die plak ik zo tegen de muur. Hallo! Het is al avond, maar de planken hangen. Ik ben gebroken. Maar we hebben hem wel al voor even ingeruimd met de spulletjes die we al hebben. We hebben wel een hoop nieuwe potjes besteld, zodat alles een beetje gelijk wordt. Maar om jullie een idee te geven, daar komt die. 1, 2, 3. Da-da-da-da-da. Slag. Ja, echt, hè? Wat zit er achter? Ja, echt blij mee. We gaan dus zorgen dat dit allemaal dezelfde potjes worden, zeg maar. En dat we ze over kunnen gieten. Op een of andere manier staat nu de magnetron schuin. Nu weten we niet of de plank schuin is opgehangen of dat er iets met de magnetron is. En anders moeten we er gewoon hieronder wat zetten, zodat het een beetje zo recht komt te staan. We zijn er in ieder geval blij mee. Zo gaaf voor die planken hier hangen. Misschien dat we er nog voor kiezen om hier tussen ook toch nog een extra plank te doen. Zodat we wat meer boven elkaar kunnen doen, hè? Dat het niet al te veel ruimte in beslag neemt. Mis je best wel wat ruimte daar, dat is zonde. Ja, dan wordt alles echt helemaal volgestouwd daarmee. Dus eigenlijk moet hier dan nog het plafond gedaan worden. Binnenkort worden hier de plinten gedaan. Ja, en dan de deur nog, hè? En de deur, ja. Stapje voor stapje. Beetje bij beetje. Nu hebben we nog wat leuks binnengekregen. Want we werden benaderd door Flexispot of wij nog bureaus nodig hadden. En toen dachten wij, wij zijn natuurlijk van plan om een leuk speelhoekje te maken voor Jessie. En daar kunnen we wel wat voor gebruiken. En wat blijkt, ze hebben dus ook kinderbureaus. Echt super schattig en verstelbaar. Dus dat is ook super handig. Hij is vandaag binnengekomen. We hebben gekozen voor wit, om het toch een beetje licht te houden. En Sergio die gaat hem in elkaar zetten. En dan is hij er als verrassing van Jesse Silver morgen. Hè? Ja. Ben benieuwd. Schroefjes zitten er allemaal in. Deze zit eronder geklemd. En daar zit het afstandsbedieningje voor hoger en lager. Zoals het goed is, wordt denk ik nu de power aangesloten. Nou, moment van de waarheid. Ja. Aan jou de eer. Even aangekleed, alvast een kleurplatform neergezet en zijn magneetjes.
We gaan nog wel een kleiner stoeltje voor hem kopen. Zodat het tafeltje gewoon wat lager kan. Ja. Maar voor nu kan hij mooi eventjes deze stoel gebruiken. En dat is dus het mooie eraan, want hij is gewoon verstelbaar. Ja. Eén keer dit, andere keer dat. En aangezien het geen jongen is die lang stilstaat, is een staand bureautje ook niet verkeerd. Nee, oh, inderdaad. Ja, inderdaad, ja. Dat is een komt. Helemaal top. Ik ben zo benieuwd naar zijn reactie morgen. Nee. Nu lekker slapen. Goedemorgen. Jessie Silver komt naar beneden en ik ben heel benieuwd wat zijn reactie gaat zijn. Wat zei je, Jessie? Ik hou van verrassingen. Hou je van verrassingen, hè? Ja. Eigenlijk zo. Hoe vind je het? Leuk. Ja? Heb je gewoon je eigen bureau? Ja, bureau. Dankjewel. Kussie. Love you. Wil je voor deze? Ja. Nieuwe dag, nieuwe kansen. Ja, Jess? Nee, duurt te lang. Ik ben bezig in de kast. Let op. Leon! Plafond behangen en de eerste twee spotjes zitten erin. Ik ga zo meteen maar eventjes koken, denk ik. En als het goed is, komt er nog iets heel erg leuks binnen vandaag. Maar daarover later meer. Goedenavond! Mama, kijk! Wat is het? Oh, dankjewel, liefje. We hebben lekker gegeten. En Sergio is zo goed bezig geweest met de voorraadkast. Ik ben er zo blij mee. Hoe blij kan je zijn met de voorraadkast? Kijk, hij heeft alles en nog wat vast neergezet. Maar ik wil dus graag dat alles er wel een beetje wat, ja, gewoon wat chiquer uit komt zien met bakjes en dingetjes. En we hebben hier dus allemaal kruiden. En daar heb ik potjes voor besteld. Zodat we die over kunnen zetten. En dat we eigenlijk allemaal dezelfde potjes ongeveer hebben. Of in ieder geval in dezelfde stijl. En als het goed is zitten er ook al labels in. Die we ook op kunnen plakken. Dus ik ben super benieuwd. Ik ga hem even openmaken. Oké, zo'n leuke doos had ik niet verwacht. Oh, dit is niet dit. Oh, dit zijn niet de potjes nog. Dit zijn de party decorations voor. Oh, wacht even. Nee, wel. Ik denk, wat is dit een fleurige doos? Dit zijn de party decorations voor Jessie's verjaardag. En daar zit toch de kruidenpotjes in. Oké. Nee, oké, dan weten we dat. Oké, kijk. Dit zijn de potjes die ik heb besteld. Ze zijn vierkant met een bamboe dopje. Daar betaal je dan wel weer meer voor. Als je gewoon een aluminium zilver ding doet, ben je gewoon de helft kwijt. Slaat helemaal nergens op. Nou ja, misschien slaat het wel ergens op, want bamboe is natuurlijk gewoon veel duurder. Maar toch, in overleg hebben we toch besloten om de bamboe te doen. Want het staat gewoon net wat chiquer. En we willen eigenlijk van het zilveren af. Hier zitten de stickers bij die we op kunnen plakken. Zowel aan de zijkant als aan de bovenkant. Daar zijn dan weer de ronden voor. Dus dat is ook handig. En dan zitten er ook losse, ja, hoe noem je dat, dopjes bij, zeg maar, hoe je hem gestrooid wil hebben. En daar zit, als het goed is, ja, ook heel handig, een klein trechtertje in, dat je het dus makkelijk kan overgieten en dat niet alles ernaast gaat. Dat lijkt me nou handig. Zou je dat nog een keer willen herhalen, maar dan voor de camera, zodat je het gewoon elke dag opnieuw kan kijken en denkt, daar word ik gelukkig van.
dat ik bemerk dat ik elke ochtend, als ik uit bed kwam, altijd heel veel pijn in mijn voeten had en bijna niet kon lopen. En dat ik het idee heb dat het nu ook wat beter is. En ik weet niet of dat door de glucosamine chondroitine komt. Want die slik ik nu toch al een tijdje. Maar misschien ook omdat ik gewoon beter lig. Dus alweer beter, ja, minder last van mijn rug. Ja, nu het zei, dacht ik, ja, dat heb ik inderdaad al even niet wat van je gehoord. Wat voor mijn voeten? Nou ja, het opstaan inderdaad. Ja, maar ja, weet je, op een gegeven moment kan er wel elke dag over blijven zeuren. Maar... ja, maar toch. Ja. We zijn een beetje aan het opruimen gegaan. En René die heeft alle kruiden in onze nieuwe kruidenpotjes gedaan. Had je dat al laten zien? Nou, niet hoe het daar zo mooi staat te shinen. Ja. Oh. Dus, gaat snel, denk ik. Zo dan. Op alfabetische volgorde. Mijn ADD-hoofd wordt hier heel erg blij van. Ik word dan weer niet zo blij dat ik dit een beetje zo haal of zo. Niet helemaal. Kijk, hier kon ik hem een beetje levelen, ja. Weet je wel. Maar hier niet. Maar goed. De afhalen is ook geen optie, hè? Daar heb ik gelukkig niet zo'n problemen mee. Want het feit dat het allemaal zo opgeruimd staat en ook alle etenvoorraad gewoon lekker bij elkaar. Daar gaan we nog eventjes niet naar kijken. Want de marathon staat scheef. Dat heb ik inmiddels wel ondervonden. Ik heb nog boodschappen in de auto staan. Okay. Vergeet ik altijd te pakken. Kijk hoe mooi onze Ja, en onze kastjes zijn ook weer opgeruimd. Kluisje met medicijnen, zodat Jessie nergens bij kan waar hij niet bij mag. Dit is serieus. Nou, we hebben wel iets meer glazen, maar dit is serieus onze glazen voorraad. Dat is echt helemaal niks. En ik heb dus net heel erg relaxed brood gemaakt met mijn nieuwe keukenmachine. Maar dus deegje eruit, zonder herrie, zonder opstijgende vliegmachines. En zonder haperingen. Ja, hij doet goed, hè? Ik ben goed er super blij mee. Ik vertelde van de week dat we nog iets heel erg leuks hebben. Heel erg leuks hebben besteld. Bij Flexispot. Want we hadden natuurlijk dat bureau. We hebben het bureau van Jessie gekregen. We hebben een hele fijne bureaustoel. Maar daar achter in de hoek hebben we nu van alles staan eigenlijk, maar dit is eigenlijk niet diep genoeg. En hier om de hoek komt straks de opnamestudio. Daar ga ik allemaal aansluitingen in maken en dergelijke. Zodat we in die hoek daar ook stroom hebben en zo. En precies daarvoor hebben we dus een bureau gekozen. 1,80 lang. Wederom zeg maar met het verstelbare gedeelte. En 70 diep als het goed is. Of 80 zelfs. Mooi zwart weer. Wit onderstel. Eigenlijk precies hetzelfde als die andere. Maar dan zonder de ronde inkeping. En dat ruimt ook weer lekker op. En dan hoop ik eigenlijk de planken te gebruiken die daar nu zijn. Weer deze kant op. Een beetje zo de hoek op. Maar lang verhaal kort. We gaan weer aan het verbouwen. Sluiten. Even op zijn plek zetten. Ik moet ook zeggen, het fijne aan dit bureau is gewoon stekker erin. Hoepsakeetjes. Zo, nu ben ik gelijk begonnen met deze hoek leeg te ruimen.
Dan kan ik de afmetingen gaan tekenen op de muren. Voor de verdieping, daar zo, en dan daar balkjes. Deze unit komt dus helemaal daar in ieder geval. Maar die komt helemaal erboven te hangen. Ja, dat dus. Hey, we gaan gelijk door. Ik heb hier twee plankjes. Ja, nog eentje. Drie plankjes. Voor in de garderobekast. Die gaan we mooi zwart lakken. Oké, ik ga weer helemaal stuk. Ik heb een waterpas van de buurvrouw even kunnen lenen. De magnetron staat scheef. Dus dat is een positief iets. Want dat is makkelijker op te lossen dan dat de plankjes scheef staan. Dus ik denk, haal voor de gein even dat glasplaatje eruit. Dan blijkt dat die ring die eronder zit nog vast zat met plakband. Dus nu snap ik ook waarom hij af en toe zo'n raar geluid maakte. Dat hij niet rond, toen hij dus niet rond kon draaien. Ik kan dus zien dat aan de onderkant iets ingedeukt is. Dus ik denk dat iemand erop is gaan staan. Goedenavond. Ja, je zou misschien wel denken, zit ze onder de zonnebank of zo? Nee, ik heb een nieuw systeem om filmpjes op te kunnen nemen met mijn telefoon. Want die van ons was kapot. En die had eigenlijk alleen maar zo'n klein handstandaardje. En ik miste toch heel erg dat je hem gewoon op hoogte kan stellen. Dus die heb ik nu. Ik ben er heel blij mee. Ik ga er ook gelijk een filmpje mee opnemen. Wat ook leuk is, is dat je er een klein afstandsbedieningje bij hebt. Die je dan kan connecten met je telefoon. En dan, kijk. Dan druk ik hem in en dan maak ik een foto. Of niet. Hij doet het niet. Dat kan ook natuurlijk. Even kijken waarom dat nou niet werkt. Is die ineens niet meer verbonden misschien? Even kijken. Oh, nee. Selfie.com. Ik moet wel verbinden natuurlijk, want anders werkt het niet. Oké. Is ingeschakeld en binnen bereik. Oké, geen idee waarom die het nou even niet doet. Het was heel handig. Daarnet deed hij het wel. Dus misschien is toch het batterijtje al leeg. Anyway. Wat ik ook binnen heb gekregen is de brush van Everyday. De brush 30. En die is infused with macadamia oil, argan oil en keratine. En ik ben super benieuwd, want nou ja, je weet het, ik heb nu al die krullen en daar ben ik ook heel blij mee. Maar het is nu al best wel flink wat gegroeid. En ik ben benieuwd of ik er nu ook een beetje wat anders mee kan. En ja, deze borstel schijnt echt helemaal fantastisch te zijn. Mijn kapstertje, die zei ook dat ze hem gebruikte in haar winkel. Dus ik ben super benieuwd. We gaan eens even kijken wat we hiervan kunnen maken. Ik ga er met mijn nieuwe systeem ook een filmpje van maken. Dus die zal je dan wel zien op Instagram of TikTok. Maar ik ben benieuwd. Tot zo! En hij is dus geïnfuseerd met macadamiaolie, arganolie en keratine. En dat zou er als het goed is voor moeten zorgen dat mijn haar ook heel erg gaat glanzen. Dus terwijl ik deze aan heb gezet, ga ik mijn haar even borstelen. Oké, ik ga eerst mijn haar even borstelen. Dat zal er ook vast heel leuk uitzien. Dit doe ik dus niet al te vaak met die krullen. Dan zie je ook pas hoe lang mijn haar inmiddels is geworden. Want je wilt geen klitten hebben als je dit doet. Ja, dit is dus wat er gebeurt als ik mijn krullen uit probeer te kammen. Ik kan zo een Dead 70's show. Dan zie je pas eigenlijk hoe mijn haar al gegroeid is, hè jongens. Oh nee. Zo, maar dat kammen, dat valt nog niet mee. Oh, ik ga nog even verder. Goedemorgen. Nou, dit is mijn haar in de ochtend. Bananenfrisje maken! Ja, we gaan bananen. Wat zei jij nou, schat? Omelet? Omeletjes. Bananenomeletjes maken. Ja, yummy. Yummy, yummy, yummy. Maar nou, weet je wat we daarmee gaan doen? Nou? Dan kunnen we ergens mee maken met dat ding. Met een soort van
Oh. Waar hebben we die dingen? Wacht eens. Hier zitten die dingen in, maar daar zitten niks. Oh. Maar ik heb zo dingen waar je die. Waar je koekjes mee kon maken. Ja, je bedoelt een ding van een ding. Een mooi verhaal. We wachten gewoon even op papa wat we nodig hebben. Hier een vitamine D'tje. Ja, ja, goed zo. Zo, Jesse Silver die mag de banaan aansnijden. En wat gaan we dan doen? Dan gaan we ze schillen, de bananen. Dan gaan we per banaan 2 omeletjes in de keukenmachine doen. Dan doen we er een snufje zout bij. En een beetje kaneel. Maak ze maar open. Dan zetten we de machine aan. Ja. Ja, dat was het eigenlijk al. Zo makkelijk is deze. Heel erg lekker. Voor de machine staan. Oh. Ja. 2. Zo, de eerste flensjes zijn eruit. Hoppakeetje. Oh. Wat een bonbon. Laat het altijd lekker opliggen, maar niet eens. Als je niet een beetje boter doet. Zo. Volgende zit erin. Zo, Jesse Silver, wat ben jij voor moois aan het maken? Oh. Nou ja zeg. Kunnen er allemaal magneten op? Ja. Dat is wel leuk, hè? Oeh. Mooi. Met een lampje. Goed hoor. La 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 la. La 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 la. Zo, nou, Sergio die is lekker aan het koken. Die gaat volgens mij iets super lekkers maken hier zo. Ja? Ik denk het wel. Ik denk dat jij ons gaat verwennen. Sowieso. Maar dat hoeft niet heel Nederland te weten. Maar er gaat geen Italiaanse pizza voorbij zonder ananas. Nee. Heerlijk. Nee. Ja, ik wel, weet je toch? We gaan vanavond lekker pizza. Even een bakje pakken anders. We gaan vanavond lekker pizza maken. Ja, van Daily komt! Wie komt er? Daily! Daily en wie nog meer? Naomi! Naomi! Ja, mijn neefje en nichtje die komen gezellig begroten. Die komen gezellig logeren voor het eerst. Nu hebben we de ruimte ervoor. Het is hartstikke gezellig. Daily die gaat boven bij Jesse Silver slapen als het goed is. Dus dat is heel leuk, want we hadden natuurlijk een extra matras daarvoor genomen. Dus die ga ik even laten zien. We hebben wel een bedje opgemaakt. Even alle spullen die boven stonden naar beneden. Maar kijk. Oh, Jesse Silver die heeft al er stiekem onder gelegen. Want die wilde natuurlijk ineens boven liggen. Dus ik heb gezegd, als Daily hier heeft geslapen, mag jij ook lekker een nachtje boven slapen. Jesse Silver is wel een uitdaging de afgelopen paar dagen. Wij denken dat hij stiekem toch wel een beetje heel erg zenuwachtig is voor wat er allemaal komen gaat. Hij wordt natuurlijk bijna 4, dan gaat hij naar school en dan moeten we hem toch wel een beetje op voorbereiden. Hij is pittig. Laten we het daar maar eventjes ophouden. Wat voor lekkers ga jij maken? Nou ja, deze is serieus voor mij een pizza. Oké. En Jesse die vroeg van de week iets met, wat was dat nou toch? Nou, ik weet niet, we kwamen erop uit dat we dus pasta gaan frituren. Ja. En hoe kwam dat nou? Ik weet niet, hij zei het. Want toen zei ik, ja, dat kan en dat had hij niet verwacht. Want je kan inderdaad lasagnebladen koken. En als je ze daarna frituurt, of ja, frituurt bakt... In olie gewoon heel heet. Dan blazen ze een beetje op en dan heb je gewoon een krokant velletje. Hmm. En als je die dan op een bord doet met wat lekker ijs en poedersuiker en verse ananas. Maar dat gaan we niet maken. Oh nee, nou kan je niet meer terug, schat. Nou, ik heb ondertussen nog een pakketje binnengekregen die ik had besteld. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat uitpakken. Want dat... zou het heel makkelijk maken om zelf een soort van nagels te zetten.
En ik hoop dat het dan ook een versie is waarin je nagels dus niet zo snel afbreken, maar juist een beetje gaan groeien. En dat ze er leuk uitzien. Er staan ook spulletjes bij om het eraf te kunnen halen. Dus ja. Just in case. Ja, precies. Nee, maar dat lijkt me fijn. Ik hoop het. Want ja, mijn nageltjes die scheuren toch heel snel af. Hebben ze altijd al gedaan. Dus misschien dat ik dat vanavond even ga doen. Misschien dat Naomi wel mee wil doen. We shall see. Komen we er niet aan toe dan de andere dag. Maar ik ben wel heel benieuwd. Oh, ik heb nou al honger. Zo, de kids zijn er. En natuurlijk even een spelletje doen. Jesse die dus even had uitleggen hoe het moet. Ondertussen zit Sergio boven het eten te blaffen. Oeh. Heel makkelijk een pizza komen beleggen. Wat heb jij voor een lekkere pizza, Jesse? Ik heb pizza met knakworst. Knakworst? Ja, yummy. En hoe noem je dat in het Italiaans? Wat, knakworst? Ja, pizza knakworst. Je knakje de worst. Jongens, in Italië woesten. Oh, nou, lekker. Amie. Goed bezig. Ja, dan mag je gewoon voor wat je wil. Dus jij wilde volgens mij alleen kaas. Als je nog wat ziet, je lekker ziet. Nee, denk Jesse Silver, Naomi is even bezig. Amie, ik heb pizza met knakworst. Kaas, zoveel als je wilt. Heb je van veel kaas? Dat zie je er nog niet aan af. Kom je met die kaas? Nou ja, dat mag wel lekker vol liggen. Van een goede hand. Ja. Kijk maar. In het midden van je pizza mag je hem daar omdraaien. En dan kleine rondjes. En dan steeds groter. Top. De pizza is in op. En Sergio is bezig met een speciaal toetje. IJs met gefrituurde pasta bladeren. Zeg ik dat goed? Ja, eigenlijk wel. Ik hoop dat het beter is dan pizza, wat we zeggen. Pizza disaster Saturday. Nou, dat was nog lekker. Met warme ananas. Ja, als je bij je tante slaapt, dan mag je natuurlijk even opblijven, hè? Filmverlichting aan, Aladdin en nog een lekkere bak met popcorn. Gaat het? Dat is wel echt stond verkouden. Stond verkouden, ik kan niet eens meer normaal articuleren. Wat zeg je? Stondje. Dat zeg maar weer hoeveel we klanken maken met ons neus, hè? Ook. Met ons neus. Maar als het goed is, proef ik nog net wel. Oh, ik hoop. Nou, ik het nog proef. Ja. Ik dacht, laten we het weekendje, druk weekendje, leuk weekendje verder. Eventjes lekker afsluiten. Ja. Met een zelfverzonnen dessert. Honey salted. Cinnamon mentelteefje. Heerlijk. Met de closest thing to Portugal, aangezien jij woensdag op mijn verjaardag weggaat. dit is een soort van pre-party party dinner afsluiting is. Het is een heerlijk dessertwijntje, het is eigenlijk zo'n sherry. Heel zacht, boterzacht. Wel veel tannine zoals je ziet. Zeker. Zie ik. Als je zo ronddraait, zie je zeg maar dat filmachtig laagje wat op je glas blijft zitten. Dat zijn tannines, dat komt uit het druif. Dat is eigenlijk een beetje dat als je een pitje op een pitje bijt, dat wrangen wat je dan proeft. Ja. Nou, dat is dat eigenlijk. Oké. Okay. Zit in de schil ook. Hij is boterzacht, super zoet. Ja, oké. Okay. Nou, we gaan even hier. Hopelijk toch geniet. Ja, het lijkt hier ook wel een beetje op. Al het groene hier. Ja, ja. Wil jij hem afsluiten? Gaan we afsluiten? Ja, hij is aan het knipperen. Volgens mij hebben we wel genoeg. Nou, dan zeg ik. Ik hoop dat je dit weer een hartstikke leuke vlog vond. We hebben weer onwijs van jullie genoten. Oh nee, jullie van ons.
Hopelijk. Laat een leuke reactie achter. Doe een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren. En dan zien we jullie heel graag weer bij de volgende video. Tot de volgende keer. Ciao. Ciao.